Hallo allemaal, welkom terug bij een nieuwe video. We gaan het vandaag hebben over de I of de I, kort en lang. Waarom is het belangrijk om te weten? Nou, zoals je ziet, deze woordjes lijken heel erg op elkaar. Het is maar één letter die het verschil maakt. De I of de I. Vis, vies. Vis, vies. Eén lettertje, maar een groot verschil in betekenis. We gaan even kijken naar een paar andere woordjes. Dit is de min. Dit is een kip. Een pit. Een klein varkje heet een big. Feyenoord wint van Ajax met 6-2. Wint. Doe het maar in de doos. In. Niet doen. We zijn nu dus bij de lange, hè? De lange klank. Niet doen. Die daar. Wie is dat? Zij ziet jou. Ziet is met je ogen kijken. Hij is ziek. Ik heb 10 euro. Dat waren een paar woordjes. We gaan even kijken wat je nog weet. Ik ga een woord opnoemen. Moet jij even kort nadenken, is het een korte klank of een lange klank? Daarna zie je het antwoord. Maar probeer eerst zelf even na te denken. We gaan beginnen. Vis. Vis. Korte klank. Vies. Vies. Lang. Ziet. Ziet. Lange klank. Kip. Kip. Kort. Min. Min. Ook een korte klank. Big. Big. Korte klank. Pit. Pit. Kort. Niet. Niet. Dan zijn we weer bij de lange klanken. 10. 10. Lange klank. Wie? Wie? Wie is dit? Ziek. Ziek. Hij is ziek. Lange klank. Die. Die. Lange klank. Win. Win. Fijn met wind. Belangrijk palaatje. In. In. In de doos. De I en de I. Nou, het is vast wel duidelijk nu voor jou. Het is belangrijk natuurlijk, hè, als je met iemand praat, hè, dat je goed blijft luisteren en oefenen. Wat je zou kunnen doen met deze woordjes is jezelf bijvoorbeeld opnemen, misschien met je telefoon, dat je de woorden even zelf voorleest en dat je even een voice recorder pakt. En dan kun je het vergelijken. Kun je eerst naar mij luisteren en dan kun je naar jezelf luisteren. Kijken of je uitspraak goed is. De volgende keer gaan we het hebben over de ui of de eu. Tot ziens!